Het is maandag 15 september. Dit is de Sportcast. Mij aan tafel de algemeen directeur van SC Heerenveen, Ferry de Haan. Ferry, de skiertsdochter van Auroene Sneun. Zakte die broek direct van, hoor? Ja. Roelof? Ja, blote billetjes had ik, echt. Andor? Je net zijn beste daar, hè? Nee. Nou, we hebben een heel soort te bepraten, jongens, in een nagelnije, grootvolle oorlevering van de Sportcast. Heerenveen verliest in de Rotterdamse Kuip met 1-0 van Feyenoord. Met dank aan een gymnastiekleraar uit Kerkrade. En Cambuur wint met 1-0 in Maastricht van MVV. Met dank aan de beste speler van de KKD. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Komt lezen, bloot lezen en het doelpunt. Het doelpunt van Feyenoord in minuut 42 van Hadj Moussa. Nee, Vlaag je het net al op. Dan leidt hij hem rond. Diemers maakt skot en die keer erin. Dan is het 1-0 en dan is het Mark Diemers. Bij een doelpunt in de 24e minuut. Maar nou is de skiertzochter. Nou het schermt daarop. En dan weet je het wel. Dan wordt het reed. Ja, dan is het een rede kaart. Oh, dan is het Amova met de eerste kwart voor omspeelbal. En dan kan MVV komen. Het schot op de peel. Nou, dit is niks. Richard Petrov. Maar de skiertzochter moet nou de holle koel horen. Oh, er komt toch een kaart hoor. Och. Ja. Het is echt, het slaat helemaal nergens. Wat is dit nou toch? Ja, wat is dit nou toch? De skierzochter let een gekmaatje. Komt hij voor zijn bij de eerste peel en wat een redding van Thijs Jansen. Thijs Jansen is zijn naam. Waar hel het uit? Komt hij lezen? Ja, nee. Oh, wat een mogelijkheid nog. Oh, wat een kans van Dylan Vente. En hier aan tafel Andor Faber, Roelof de Vries en nogmaals welkom Ferry de Haan. Vriend van de show. Ja. Ja toch? Ja, Zeker. Absoluut Zeker. aangast. Ja, absoluut aangast. En dan ben je altijd heel iepen. Hè? Dat vinden we mooi. Ben je dat nou ook weer van doel? Van plan. Ja, altijd. Ja toch? Altijd. Ja, want we kennen alles in het Fries dan, hè? Nou, bijna alles. Bijna alles. Bijna alles. Oké, maar zit er misschien nog een liedsprimeur in? Heel misschien? Denk het niet. Nee? Ah, dat is jammer. Dat is jammer. Niet de periode. Nee, niet de Nee. periode. Salah blijft niet. Nee, daar is nog geen keuze over gemaakt. Nee. Oké, dat is weer diplomatiek. Dat is geen Nee, primeur. nee, maar dat, is dat moet blijken. Ik bedoel, van twee kanten. Ja. Dus. En misschien Betien kiest misschien wat afwezig wezen, maar Ja. dat komt omdat Roelof Krek een quizvraag stelt. Ja. Hè? Ik Ja. ben er af en toe niet helemaal bij. Nee, wat Roelof, wat is de vraag? Dat is wel gek op quizvraag. Ja. De vraag wie dus, spelers die van Heerenveen en Excelsior spelen hebben. En waar Ferry de Haan bij Excelsior maar voetballen had. Hij hier Prins Polly hier die goed. Ja. Rico Drost hier die goed. Michel Breuer. Ja. Maar er binnen een stuk of 4 of 5. Echt hier? Dus zo nou en dan moeten we Ferry gewoon even de tiertje aan. Even wakker maken. Even wakker maken. Beginnen maar je Cambuur dan, denk ik maar. Ja, dat kan. Nee, maar Een Deense spits. een Deense spits. Een Deense spits. MVV gespeeld volgens mij. Oh, dan weet ik hem zelfs. Mark Nika. Ja, Mark tuurlijk. Niegaard. Ja, mooi. Wie weet dat nou niet? Nee. Ja. Ferry de Wiel is de sneun even weer waarom in het oude vertrouwde Rotterdam. Hè, de Erasmusbrug, de Euromast, een volle kuip, een partijdige scheidsrechter. Viel het echt als thuiskomen? Nee, want natuurlijk heb daar een mooie tijd gehad en ik kom er vandaan. Maar op zo'n dag gaat het niet kriebelen. Ja, meer vanuit de Heerenveenkant. Oké. Ja. Maar wie wil een leuke wedstrijd? Heeft hij wel vermakken? Uiteindelijk niet, nee. Nee, uiteindelijk niet. Nee. Nee, sorry, ik moet je toch even interruperen, want we beginnen de laatste week een heel iets vaker maar een rectificatie. Oh ja, dat was daar. Ja. Nou ja, toch, en heel dol, eerlijk is eerlijk, zoent Roelof en waarom is van vakantie, maar we toch vaker, heel iets vaker ergens op en waarom komen. Wacht Dus, even, wie ik hier tot nou toch in? Dit is ook weer fake nieuws. maar hast ook deze Geframed. week iets, wist heel graag op waarom komen worst? Ja, ik wil wel even waarom komen op Vriendenwieken, want er is wel een soort gebeurd. Max is ik op Vriendenwieken. Na Vriendenwieken had ik wel rekken, Max is. Oké, iets korter misschien? Ja, nou, ik moet er wel even de tijd van nemen om dit even goed deel te zetten. Het gaat natuurlijk over het racisme, wat er plakvoer bij de wedstrijd Cambuur en MVV. Willem II. Cambuur Willem II, waarbij uiteindelijk een jongen pakt is. De keer we na je week weer rectificeren, denk Ja. ik. Ja. En daarbij hier ik onjoen dat ik vind dat iedereen daar
een rol inspeelt. Dus bij het onpakken van racisme vind ik dat iedereen, als je nou speler binnen, supporter op de tribune, trainer binnen langs de kant of een directeur van een voetbalclub, iedereen had zijn verantwoordelijkheid daarin en kan zijn verantwoordelijkheid daarin nemen. Maar wat is nou de rectificatie? Dat we eigenlijk de boodschap die ik graag eventjes overbrengen wil. Daar ik een heel soort reacties op kregen van drijfzonde reacties van fantastisch, geweldig dat ze dienaast, want de beste een kutboer of een kankerboer of een linkse hobbyist. Dat wie een beetje de reacties die horen. En welke van de drie is Wier? Retorische vraag? Misschien al het draaien wel, ik het schelen hier. Ik moet zeggen dat ik wel wat losmaken had. Dat ik wel merk dat het racisme nog steeds echt een grote rol speelt in onze maatschappij. En misschien ik wel Tannaam is de laatste hier in werk. Ik zag Ferry daar knikken. Dus ik vind dat uiteindelijk ben ik wel blij maar dat ik het onzwengelaar. Maar wat is nou de rectificatie? Jongen, een rectificatie. Ja, maar ik vind het wel heel belangrijk dat ik dit goed vermeld. Dus daarom neem ik daar eventjes de tijd voor. Ik heb wel zijn dat ik vind dat Henk de Jong ik een rol speelt op het moment dat hij zei dat die Bamba onheus bejegend is. Ik ga Henk de Jong is laf. Nu praten. Ik ga hem daarbij. Ik zei Henk de Jong is laf. Nou, het woordkeuze laf. Wie een beetje vanuit meer emotie. Kijk maar Henk contact te horen als via de kleer. De woordkeuze laf wie wat het. Is die excuses maken? Ik ga zijn dat de woordkeuze laf de hut wie. Oké, hij is net in excuses maken. Maar toch nog wat rectificeren? Nou, dat liep het mij toch net. Nee, dat liep het mij toch net. Nee? Nee. Nou, want ja, Gooi met Marien, we gaan foto's doen van een weekend. Daar is die zaakjes net op waarde. Je gaat naar de Kuip en dan surgen we daar maar een plopkap. In de boel van de NOS. Van de NOS. Wat is dit, hè? Ja, dat klopt. Ik hier de microfoon hier in de tas lezen litten. En wij moeten bij Feyenoord ageren, maar we parkeren achter de McDonald's daar helemaal. Dus wat zullen het zijn? Meter is 400. Ja, en ik dacht van, oh jee, mag ik daar echt weer waarom nog een keer om die microfoon op te hellen? Toen heb ik vregen aan collega Jan-Vincent van Zuiden van de NOS. Die hier nog een extra microfoon. Dus ik mocht zien van de microfoon lenen. Het wie net als benauwd wie, dus voor de reacties op het pompenblad of zo. Zeker net. Het wie echt gewoon per ongeluk. Per ongeluk? Ja? Ja. Is dat een rectificatieburg of gewoon mea culpa? Versteert dat ek? Dat versteert ik. Goed zo. Ferry, kisto de Daniel Karlsbak-index. Ja, die scoort er goed op los. Zo. Dat klopt, ja. Juster Tjen Sandefjord en 2-1 gewonnen. Ja. En hij prikt er weer in. Ja. Nee, ja, dat is bovenal voor hem heel leuk. Voor ons misschien zuur, maar we kunnen blijven zeggen dat het er wel of niet in gezeten had. Het is bij ons er niet uitgekomen. Daar moeten we heel eerlijk in zijn. En dan denk ik nog steeds dat we achteraf de juiste keuze gemaakt hebben door mee te werken aan een transfer. Ja, maar hoeveel doelpunten heeft hij nou dit seizoen? Met Beker zit hij bijna aan de 15, heb ik het idee. Precies, 15. Ja. En help me even, hoeveel doelpunten heeft Dylan Vente? Volgende vraag. Oké, stellingen jongens. We gaan gauw naar de stellingen. En de eerste is voor Ferry. Daniel Karlsbak is een betere spits als Dylan Vente. Nee. Nee. Andor, Cambuur pakt de allereerste periodetitel. Nee. Nee. Oei. Roelof, Robin Henschens, hier absoluut kuipvrees. Ja. Ze zijn wel makkelijk. Nog een van Roelof. Maar Bernd Klaverboer, gelijk op doel, hier Jereveen, 8 plakken Hegestien. Nee. Andor, ik wil eens een keer op oude mannenverlof. Ja, zeker. Ja. En dan de laatste is voor Ferry. De doodschop van Petrov, dat wordt minimaal 6 wedstrijden schorsing. Kan niet anders. Kan niet anders. Nee, want bij Feyenoord heet de perstribune, Ferry. En dat is een vrij grote perstribune. En Gliek, daarachter zit een soort van skyboxen. Ja. En daar ziet hij hem, hè. Daar zit de hele delegatie van Jereveen. En wij hier zo dan even eigen contact, hè? Ja. Nee, ja, onbegrijpelijk nog steeds. En waar jij zat daar rechts van, dat was dan een scherm waar we op konden kijken. En in het begin, ik had geen idee wat er gebeurde. Want ik denk, hij doet het verkeerd, want dan is het iets met Luc of dergelijke. Ik snapte er helemaal niks van. We hebben nou Gliek de ridderkaart van Petrov, ja. De twakke Guillaume. Ja. En toen dacht ik, nou, wat is dit nou? En ja, dan krijg je ook van thuis allemaal berichten van, joh, er wordt niet geraakt, wat is dit allemaal? En dan denk je echt, ja, dan ga je inderdaad denken van, het zal toch niet dat hij denkt, ik heb nog even wat recht te breien hier zo. Ja, maar dan heeft de Gliek contact dus met thuisfront. Die appen dan al. Er zitten uiteraard mensen voor de televisie die zeggen van onbegrijpelijk, schandalig, hij raakt hem niet eens en dergelijke. Alleen ja, dat verandert op dat moment de situatie helaas niet. Maar als ik er nog naar kijk en ik had niet gezien dat er wel contact was op dat moment. Dat zie je na afloop. Want er wel degelijk even contact tussen Petrov en Ueda. Ja, zeker. Ja. Met zijn voet en dat was met zijn rechterbeen. Maar dat was in een moment om de bal en volgens mij staat hij er niet eens op. Hij schampt hem, maar er is contact. Ik bedoel, dat zullen we niet ontkennen. Je ziet ook dat de scheidsrechter direct wijst naar Petrov, maar laat wel de actie afgaan. En
dan valt Ueda. Nou, dan hebben ze heel lang de tijd nodig om te kijken, waarnaar geen idee. Dat weet ik niet eens. En dan komt hij er toch achter. Nou, ik ga hem hiervoor toch nog een gele kaart geven. Met als gevolg tweede gele wegwezen. Ja, want Geliek, ik heb ook nog gepraat met onvierde Luc Brouwers. En Henschens, de skietsdochter, had wel even met Brouwers praten. Op het moment dat er dus heel lang nijtocht was. Nou, even jaren naar de reactie van Luc Brouwers. Hij gaf aan dat hij vanaf moment 1 al een gele kaart wilde geven. Maar dat hij niet wist aan wie. En dat hij daar de VAR voor nodig had. En toen zei ik, dat vind ik heel bijzonder. Want je wachtte eerst nog 3, 4, 5 seconden met überhaupt fluiten. Ik zeg, dus als je zo stellig was met een gele kaart, dan had je hoogstwaarschijnlijk ook al eerder gefloten. Maar goed, dat zijn aannames. Het neigde naar een goedmakertje. Ja. Dan sta je in de Kuip en ben je een jonge scheidsrechter. Ja, is dat het? Ik sluit het niet uit, maar het is wat hij zegt. Als hij gelijk vindt dat het een gele kaart is, op de beelden zie je ook dat hij direct wijst naar Petrov. Dus ja, dan is het geen persoonsverwisseling als je dat denkt. Dat je denkt dat misschien Luc Brouwers het gedaan heeft, want ja, die was er dan niet bij betrokken. Dus daar is iets heel vaags gaande geweest. En wat het is, ja, we hopen het alsnog te horen. Ja, maar kun je dit nog weer... Je hoopt het alsnog te horen? Nee, natuurlijk. We hebben wel contact gezocht met de KNVB. En de vraag gesteld van, wordt er nog enigszins naar gekeken en hoe? En ik moet nogmaals, ik zeg tegen iedereen hoor, na afloop, de scheidsrechtersbaas Raymond van Menen, die verdient absoluut een compliment. Die is open, die staat je ook gewoon gelijk te woord en legt uit bepaalde procedures. En hoe dingen gaan. En normaal gesproken is ook 2 keer geel is rood en dan ben je gewoon klaar. Daar kan je niks tegen doen. Alleen als dan blijkt dat eventueel een VAR op de lijn gekomen is om een keuze te maken, dat mag natuurlijk niet. Dan is het een vormfout. Dan is het, als het zo zou zijn. En daarvoor bedoel ik, als Luc dit zegt, dat de scheidsrechter aangeeft van joh, ik wilde een gele kaart geven. En je ziet dat hij direct naar Petrov wijst, terwijl de actie nog bezig was. Ja, dan hoef je niet na te denken wie de overtreding maakt. Dus dat heeft niks met een persoonsverwisseling of wat dan ook te maken. Dan wil je iets anders horen. Nou, en de VAR mag gewoon niet beslissen, ja, dat is geel of dat is geen geel. Nee, dat gaat Dus dat is iets wat boven water moet komen, ja of nee. Maar er is toch audiomateriaal en vaak wordt het ook beschikbaar gesteld. Zie je hem dit toch inderdaad onvecht? Nou ja, dat moet blijken. We hebben in ieder geval alvast wel aangegeven dat we graag wat meer informatie willen hebben. En ook dat we graag zouden willen weten wat er dan besproken is, ja of nee. Want wat had de skiertzuchtersbaas zien je hem zijn? Nee, die zei ook gewoon, in principe, of nee, niet in principe, 2 keer geel is rood, daar kan je niks tegen doen. Dat de mensen op het veld, dus dan heb je het over de 2 assistent-scheidsrechters en de 4e official, dat die in contact zijn met elkaar en niet de VAR. Dat kan. Ik ben er niet bij, maar dat lijkt mij persoonlijk onwaarschijnlijk. Omdat de 4e official en de andere assistent-scheidsrechters staan 70 meter aan de andere kant. Dus die kunnen dat niet oordelen. Dan blijft er 1 assistent-scheidsrechter over. Die stond denk ik op een meter of 10, 15. Dan loop je daar even naartoe. En daar hoef je niet 1 minuut en 10 seconden. Want als de uitleg is van, ja, ik wilde al geel geven, maar ik weet niet aan wie. Ja, dat wordt met een minuut onwaarschijnlijker. Ja. Maar is dat dan eventueel een vormfout? Ja, dat is een vormfout. Als dat zo is, maar dat weet ik niet. Dat moet aangetoond worden, ja of nee. Kijk, jullie van Bentham, jullie huisjuristen zijn al mee bezig. Nee, maar wij kijken, in principe heb je geen poot om op te staan op dit moment. Dat is er. Dus we moeten er gewoon van uitgaan, hoe vervelend ook, dat Petrov niet beschikbaar is tegen NEC. Daar moeten we van uitgaan, omdat het nou eenmaal 2 keer rood, 2 keer geel, kan je niks tegen doen. Nee. Dus daar moeten we gewoon van uitgaan. Maar als er kansen en mogelijkheden zijn, dan gaan we die absoluut aangrijpen. Want als het verhaal is, zoals Luc Brouwers zei, dan is er sprake van een vormfout. Ja. En dan moet de wedstrijd misschien wel vanaf dat moment oerspelen worden? Nou, dat hebben we denk ik vorig jaar ook een keer geprobeerd. Dat had ook geen succes. Ik weet niet of we zo ver moeten gaan. Het gaat puur om de beslissing. Want je weet nooit of de wedstrijd een andere invloed had gehad als we met 10-11 hadden. Dus je wil eigenlijk Petrov vrij pleitje van komend weekend. Dat is primair hetgeen waar het nu om gaat. De skiesdochter hier in elk geval, Eknevers Roelof, les van kuipvrees. Het wordt kuipvrees. Weet je wat dat betocht heeft? Dat wordt kuipvrees? Ja. Ja? Weet je deze quizvraag wel? Nee, ik laat het bij jou over. Anthony Lulling, ja, de mem eigenlijk. De mem van Anthony Lulling. Want die hier net een heel gelukkig begin toe bij Feyenoord. En toen zei die mem van, ja, wie bent hier al in de tunnel, wie er al zenuwachtig. En toen is het woord kuipvrees ontstaan. En ik ga nog een foto trouwens, jongens. Ja, enig idee wat dit is? Dat is het touwtje uit het broekje natuurlijk. Ja, dat kan niet anders. Het is echt hier dat lijn in de catacomben bij Feyenoord. Het is het touwtje van het broekje van skizochter Robin Henschens. Want ja, die gingen in één keer van het veld. En wij hier eigenlijk in eerste instantie geen idee. Nee. Wij zochten weer even eigen contact. Ja. Maar ja, we wisten het net. Nee. En later die dus blikken dat het touwtje dus stikken. Wie moest in het broekje dan? Nou ja, goed. In elk geval
Vandaar, Een heel bijzonder moment. Broek daar vanaf. Ik snap, ja. Ja, heb je hem nu? Ja? Hey, je hebt hem, hè? Je hebt hem. Jongens, het is zover. Ja, het is nu al. Nee. Nu al? Ja, nou, staat er maar in. Omroep Friesland. Waar heb ik onder de telefoon? Ja, dat is vanzelfs de grote vraag. Waar hing het er onder de telefoon? Dat is het speeltje. Andor, dat is de gast regelen. Ja. Ik heb zelf echt geen flauw idee. En wij moeten nou al je vragen stellen. En die worden dan beantwoorden met ja of met nee. Nou, ondij de eer, Ferry. Voor jij de eerste vraag. Bent u een man? Ja! Weer een man. Weer een man. Geen vrouw. We hebben nog nooit een vrouw in de podcast gehoord. Hoe is het mogelijk, hè? In deze tijd. Heeft u een verleden bij Excelsior? Nee, geen verleden bij Excelsior. Had je wel eens vaker te gast West in de sportcast? Ja. Ja, Oh. een oude bekende. Een oude bekende. Mooi verleden bij Heerenveen? Ja. Speler? Ja. Nou, Ferry, Zo. een speler van Heerenveen. Oh. Hebben wij tegen elkaar gespeeld? Nee. U bent dus niet Robin Henschens? Nee. Nee. Oud speler ondertussen. Hij voetbal het zelfs net meer had bij Heerenveen spelen. Had ik nog bij meer clubs spelen. Praat hij op Friesk? Nee. Versteert het wel? Ja, hij versteert het wel. En hij timmert onder wij. Henk Timmer. Nee. Hij timmert onder waai. Er is een bepaalde side op teletext die hij dit weekend een heel soort screenshot had. Oh jee. Op teletext. Pagina 833. Topscorer. Topscorer. Dat is 832. Oh. Oh, ik weet hem denk ik. Nou. Ja, ik weet hem. Nou. Ik weet hem. Mag ik het al? Ja. Hij is de trainer van HHC Hardenberg. Oh, René van der Wij. Ja. Ja, René. Koploper jongens van de 5 tweede divisie. wedstrijden, 15 punten. Ja, dat is netjes hoor. Dag René. Goedemiddag. Hoe is het, jongen? Uitstekend. Ja, maar dat is eventjes... Ja, goed. Ik hier de link net echt gelijk looi van dat Sto bij Heerenveen spelen heeft. Nee, een beetje jammer. Ja, Dat wil hij ook vergeten. maar vertel eventjes. Hoe HHC bovenaan? Het gaat altijd slietjagers, jongen. Ja, nee, gaat hartstikke mooi. Mooi begin. Zeker als nieuwe trainer op een hoger niveau. En ja, dan hoop je dit alleen maar. En ja, goed, we kijken nog steeds wel per week. Maar tot nu toe gaat het goed. Hij praat weg als trainer. Ja, dat is een echte trainer. Van week naar week. De eerste wedstrijd is altijd de belangrijkste, hè? Ja. Ja, sowieso. Ja, precies. Maar Katwijk uitwinnen, René, dan doe je mee. En waarmee dan? Bovenin, om de titel. Ja, nee, absoluut. Nee, we kijken gewoon inderdaad echt per week. Ze hebben wel eens eerder 5 keer gewonnen. Daarna ook 5 keer gelijk verloren. Dus dat zit er echt wel in bij de club. En we hebben gewoon echt nu een geweldige start. Ook omdat we, Rijnsburg is een titelkandidaat. Katwijk heeft het hartstikke goed gedaan de laatste tijd. De treffers. Dus ja, weet je, we kunnen ons meten. En zo zien we dat ook. Maar waar mix dan op? Wat wil je graag? Een keer een periodetitel? Of... Ja, kijk, ze zijn vorig jaar 12e zijn ze geëindigd. En het belangrijkste was weer om meer supporters terug te krijgen naar het sportpark. Proberen aanvallend voetbal te spelen. Maar goed, dat zegt bijna iedere trainer. Hè? Dat willen ze graag. Alleen we hebben gewoon wel goed gekeken naar de selectie. Nou, we denken dat we ook echt daar de spelers voor hebben. Dus tot nu toe gaat het goed. Ja, maar goed, voordat hij tolde, is nou de golden boy van het trainerschilder natuurlijk. Ja, maar ja, je weet zelf hoe snel het gaat. Straks 2 keer verliezen en je staat weer onderaan de ladder. Dus, Maar daarom, ja, René, was toch graag, extra geniertje van het feit dat Stono eigenlijk gewoon de beste trainer in het amateurvoetbal is. Nou, nee, dat wil ik absoluut niet zeggen. Dat weet jij ook. We doen het met elkaar. En ik heb gewoon een uitstekende spelersgroep. En weet je, als club zijnde ook. We willen graag presteren met elkaar. En daar zijn we gewoon gretig in. En we zijn ook gewoon heel hongerig. Ik wil me graag laten zien op dit niveau als trainer. En die jongens die willen dat als speler. Ja, nog even een orenvraag. Want vorig jaar zie ik regelmatig in een orenpodcast. Wie is de analist van Cambuur eigenlijk? Om Cambuur te analyseren. Wat is nou die indruk van Cambuur?
Nou, ze verrassen me op zich wel positief. Het begin, je ziet wel dat ze er steeds beter inkomen. Ik vind dat ze gewoon een geweldige keeper en een geweldig centraal duo hebben. Nou ja, met een middenvelder en straks met spits Sander. Ik denk dat ze steeds completer worden. Maar je ziet ook dat er ook steeds meer een goal kunnen maken. Hè. Dus het is ook de topwedstrijden, ja, daar komen ze gewoon goed doorheen. Dus ik denk dat dat een mooi seizoen kan worden als ze dit vasthouden. Ja, vorig jaar zijn we hier rond tafel. Het is kampioenskandidaat nummer 1. Ja, maar goed, is onzin, je kan dus. heel veel roepen. Ik denk dat er gewoon Almere, je ziet Almere City, ja, dat was volgens mij de kampioenskandidaat. En je ziet hoe moeilijk die het hebben. Dus ja, volgens mij moet ook Cambuur gewoon lekker van week naar week leven. En er zijn 4, 5 goede elftallen, goede ploegen. En wie in de flow komt, ja, die gaat het langst volhouden. Goed zo. Nou, ik ben heel benieuwd. Een vraagje voor Ferry de Haan. Welke oud-speler van Excelsior, volgens mij was het eerste jaar dat jij algemeen directeur bent geworden bij Excelsior, is nu actief bij HHC Hardenberg. Zo. Verdediger. Centrale verdediger. Is het over, René? Wat zeg je? Weet jij het? Jazeker, hij speelt bij mij, hè? Ja, en precies. bij Cambuur gespeeld. Ik heb hem zelf opgehaald. Ik ga wel vermoeden. Nee, die moet ik even schuldig. Matthew Steenvoorde. Juist. Oh, Steenvoorde. Ja. Ja, En Lucas Bijker heeft ik nog achter ons zitten, toch, René? Ja. Ja, nee, Lucas heeft andere keuzes gemaakt. En daarom zijn we ook heel erg gewoon ontzettend blij met Matthew. Die wel graag bij ons wou spelen. Dus ja, dat zijn keuzes. Zeker, dat zijn zeker. Zien we met je hem komende snuren? Koninklijke HFC. Oké, nou, oprollen die lui. Toch? Nee, we gaan zeker voor de winst, dat is duidelijk. Dat lijkt mij ook. Nou, dankjewel, René. Oké, fijne En dan dag. blowen die volgende. Dankjewel. Andor, hoe wie het in Maastricht? Flyhorn, dus dan ben ik gelukkig. Ja, Een fly. Ja, Een een fly. fly. Meteen het hoogtepunt. ja, wedstrijd wie net zo denderend. Eerst één keer op goal zitten en toch winnen. Ja, in dat jocht wie het wel heel effectief. Eerste helft wie kan nu nog wel aardig. Tweede helft net. Invallers wien eigenlijk stik voor stik ongelukkig. En ja, je ging er toch voor zitten, hè? Nadat je voor jou een hele oren rieden had. Nadat je een week ervoor die wedstrijd in Willem II schoen had. De gala-voorstelling. Ja, dat wiet nou absoluut net. Maar ja, het feit dat Cambuur dat soort wedstrijden wint. Ha, ik wil wat geluk horen. Ze dienden zelf nogal makkelijk hoor, Henk de Jong en de Cambuur-spelers. Maar ze echt best wat kansen nog horen. Qua expected goals hier MVV ik meer als Cambuur. Nog een keertje in de lot horen. Tjinnepeel. Tjinnepeel. Ja, Thijs Jansen, een goede redding. Dus ik best wel wat geluk hoor. Maar ja, dat ze zo'n wedstrijd winnen is wel heel knap. Altijd dan Ekkel altijd dit mijn minder spul. Ja, het hoeft het altijd fantastisch te wezen, toch? En dat zei het ook Mark Diemers. Dat zei Diemers inderdaad. Want ik vreeg hem onder oren naar dat verschil dus mij die gala-voorstelling van een weekend. Uiteindelijk wil je hetzelfde brengen als je vorige week hebt gebracht. Dat is wel lastig, moet ik zeggen, want dat was gewoon van heel hoog niveau. Ik denk van een ieder. Dus dat zag heel erg goed uit. Maar Komt dat dan door het zinstander? Komt dat door hemzelf? ik denk allebei. Dus je probeert die focus bij jezelf op te roepen natuurlijk. Alleen dat is niet makkelijk, zeker omdat we natuurlijk een vrij jonge, gretige ploeg hebben met heel veel talent. Maar dan is het wel lastig om week op week dat te laten zien. En dat is een volgende stap die we moeten maken. Maar dat heeft ook even tijd nodig. En dat is ook niet gek als je in wedstrijd 6 zit, denk ik. Dat je niet weer de pannen helemaal van het dak speelt en hier 6-0 wint. Ja, minimale overwinning. In Jong AZ wie het ook al minimaal. Ik met samengeknepen billen. Nou, als je dit al in je doggen en dan tussen een gala-voorstelling, dan ben je kampioen. Ja, of je pakt de eerste periode. Ja, nou het Cambuur wel in die zin nog een redelijk dregen programma. Maar Jong Utrecht uit. Nou, Zoudenbalg op een mandje te doen. Dat dreig Jong Utrecht. Daar wil je net vleurig van. Nee, oké. Dan Jong PSV dus. Nou ja. De koprenner. Ja. Het Stijn Schaars effect. Ja. Bij allemaal A-junioren. Roda. Uit op een mandje. Ja. Ik denk dat ze hem de eerste periode net pakken. Oké. Ook gokst op de tweede periode met ADO, met al die grote ploegen, Almere City. Ja. Nou ja, we het zien Willem II dat Cambuur absoluut net minder is dan dat soort ploegen. Dus dat wil ik inderdaad wel zien. Ja. En hoe wie de skietsdochter bij MVV? Ik net onbelangrijk. Better als Henschens. Ja, want Heerenveen verliest dat dus nog voor de tweede keer. 2-5 had ze nou. Is er al paniek? Nee, maar we moeten ook niet doen alsof het altijd wel goed komt. Natuurlijk, we zijn vol vertrouwen, omdat het spel over het algemeen best oké is. Maar ja, het gaat wel om de belangrijkste dingen. Dat is tegenhouden en scoren. En daar krijgen we er gelukkig voor de plek waarop we staan niet heel veel tegen. Maar ja,
We hadden onszelf beter moeten belonen. Dat is altijd een prachtig woord, belonen. Maar we hebben de kansen wel gekregen. Ja. Kijk, en verliezen in de Kuip, dat kan. Dat calculeer je niet in, maar dat kan. Ik vind door de eerste helft... hebben we deelgenomen aan de wedstrijd. En ik vind dat we de tweede helft ons van de andere kant hebben laten zien in de goede zin. En ook nadat het weer 10-10 tegen 10 was, waren wij de bovenliggende partij. En dan moet je de kansen, want we hebben ook nog een cadeautje gekregen. Ja, die moet je op een gegeven moment wel gaan uitpakken. Want anders wordt het wel heel lastig. Want nu is het voetbal nog leuk. Maar we moeten wel waken tot dadelijk het vertrouwen dusdanig wordt dat ook het voetbal minder wordt. En als je dan je goals niet maakt, ja, dan wordt het nog minder leuk. Alleen, ja, het is nog steeds het begin van het seizoen. Maar we moeten niet onze ogen sluiten voor de realiteit. Nee, Roelof heeft het vaak over de expected goals. Dat is een hele moeilijke term om te Jan, dat je een heel soort kansen mist hebben. Heel moeilijk. Werd bekend als Robins ranglijst. Robins ranglijst. Ja, precies. Maar Roelof, vies ook dat Heerenveen misschien wel te min spelers heeft in de ploeg, in de selectie, die het heel makkelijk een doelpunt maatje kennen? Op papier net, hè? Want De La Fuente is natuurlijk op papier de man die de doelpunten wel meidje kennen. Had hij het verliezen Wosja litten. Onhoud dat bij RFV nog net. Ik vind hem, hij is natuurlijk ongelukkig geweest. Het bloot net pech natuurlijk. Nou ja, op een gegeven moment had ik te krijgen met kwaliteit. Dat moment komt er op een gegeven moment wel. Ik denk dat je hem nou nog voor het Twiefeljaar matte, maar oké. Rivera had in Ligue 2 in Frankrijk ik nog net echt. Charlotte dat hij een doelpuntenmachine is. Trensko had ze al wel maken. Nou ja, daarachter is natuurlijk maar het middenveld. Maar man als Brouwers en Meerveld die wel een doelpuntje maatje kennen. Brouwers inderdaad ik wel. Ja, dus op papier ja. En qua expected goals, stuk die vertellen. Heerenveen had daar woon van Feyenoord. Ja. De expected goals van Ze Heerenveen hebben meer kansen Feyenoord. mist als Feyenoord. Ja, nee, maar dat is echt een statistiek die in principe is dat een hele knappe statistiek. Alleen je hebt er geen. Nee, je hebt er niks aan. Nee, je hebt er niks aan. Nee, en het is natuurlijk, dat is wel het probleem een beetje als pak nou NEC thuis en Utrecht uit. Nou, dat ben ik zekerheid is niet natuurlijk. Dat zijn twee goede ploegen. Van Utrecht is wel dat ze natuurlijk Europees spelen aast, dus dat is misschien een voordeeltje wijzen. Maar wat doe je als je straks naar zo'n wedstrijd nog steeds wat punten hebt, misschien wel laatste in? Ja, dan komt de druk op de schouders van de algemeen directeur. Ja, en wat doe je dan? Nou, wat we altijd doen. Rustig blijven. En natuurlijk, ik bedoel, wij vinden ook dat we gewoon een prima ploeg hebben. En waar inderdaad de doelpunten op dit moment achterwege blijven. Maar wij vinden dat die wel in deze ploeg zitten gewoon. Het moet ook een keer meezitten, maar dat moet je ook zelf doen. Dat komt je niet aanwaaien. Daarvoor zeg ik, we moeten niet doen van... Maar ja, we zijn eigenlijk iedere wedstrijd op basis van statistiek de bovenliggende partij. Maar dat doet echt wat mooi zelfvertrouwen. Hè? Want je tuurlijk. Nooit denk je van, het komt misschien wel goed, maar als je heel die weg verliezen... Nee, daarom. Dus daarvoor zeg op een gegeven moment komt er eens een keer een hele minder wedstrijd. We moeten het zelf omturnen. Ik bedoel, zo simpel is het. Dat kan niemand anders voor ons doen, dus dat moeten we zelf doen. Alleen het is niet zo dat je iedere keer naar een kansloze wedstrijd zit te kijken. En dan wordt het een ander verhaal. Dus ja, wij moeten gewoon rustig blijven. We moeten misschien wat opportunistischer worden in het afwerken. We hoeven hem niet continu over de lijn te dribbelen. Misschien moet je hem ook wel eens van 20 meter... via 3 knieën erin schieten. Dat is ook gewoon een doelpunt. Dit is een oproep aan Jacob Trenskov, hè? Shit is op die goal. Nou ja, dat was niet alleen aan hem, maar dat was afgelopen zaterdag natuurlijk ook wel. Dan toch net die ene kapbeweging maken. En als het lukt, is het allemaal prachtig. Maar ja, dat gaat je wel helpen. Hè? 1 overwinning, ben ik van overtuigd, gaat ons gewoon helpen. Goed zo. Dan nog even die quizvraag nog eventjes. Want hier Henrico Drost, Michel Breuer, Prins Polly. Is er intussen al in bijkaam? Dus. Ik wist er nog 3. Eentje in Hagenees. ADO, Heerenveen en toen naar Excelsior, denk ik. Beetje Rebels. Ja. Santi. Santi Polk. Natuurlijk. Circus Sarasati. Die doen later nog. Robben Nijten, Ferry, we hien kijkt inderdaad hoe die mindere periode. Het is natuurlijk voor Robin Veldman zijn eerste Grutte taak als haartrainer. Onder druk. Helpen je hem Dirk mij? Ja, maar ik vind oprecht dat Robin het gewoon heel goed doet. Ook hoe hij voor de camera staat. Daar staat gewoon wel iemand die het in ieder geval goed kan verwoorden en die het goed over kan brengen. En tuurlijk, de ranglijst laat anders zien, dat zien we ook allemaal. Maar het voetbal wat hij voor ogen heeft, dat wordt wel gespeeld. Ja, maar alleen de belangrijkste dingen... Sorry, Ferry. Want als je voor de camera doet hij het heel goed. Toch is Andor lelijk. Andor is lelijk op Robin Veldman. Mag. Ja, want Andor, wat is er aan de hoorn? Ik vond het een nuvere uitspraak dat hij bij ESPN onder weekend zei dat de lokale media, dat doelt hij denk ik op Omroep Friesland en of de Leeuwarden Kranten. Want het Heerenveense suffetje doet net mooi? Die binnen net wekelijks bij Sportclub Heerenveen. Dat die eigenlijk een beetje ervoor zwaren had dat het te vol op de persoon Andries Noppert spelen is.
Nou ja, ik heb ook alleen contact met Roelof Haan. Ik zocht achter Helly wat dat is, maar ik ga geen contact op krijgen. Maar Robin, maar had ik erop kan ik wel, denk ik, even weerleggen. Graag. Wat hebben wij verkeerd in? Nee, ik denk niet dat er, als dat zo gezegd is, ik heb het niet gezien, maar als dat zo gezegd is, dat een aanval op wie of wat dan ook is. Kijk, het gaat altijd over Andries. En dat komt omdat Andries natuurlijk een geweldig kalenderjaar 2022 heeft gehad met een geweldige beloning voor hem. Dus ook voor ons als Heerenveen met een WK. Waar iedereen hele torenhoge verwachtingen had. Andries niet in de laatste plaats. Maar het vervolg is natuurlijk, is niet geworden wat iedereen ervan gehoopt had. Daar moeten we eerlijk in zijn. Maar toch wordt iedere keer Andries voor de camera geroepen. En Andries is gewoon natuurlijk een gouden gozer. En zeker voor ons als club. Die gaat overal staan, doet overal zijn woord. Ja, dan weet je, dan krijg je ook wel eens wat over je heen. En dit is helaas voor Andries de derde keer dat hij zijn plekje kwijtraakt. Bij 3 verschillende trainers. Maar toch gaat het iedere keer over Andries. En iedereen wil Andries spreken daarover. En ik vind dat we Andries even met rust moeten laten. Om in ieder geval te zorgen dat hij zichzelf weer wordt. En ik denk dat Robin dat dan bedoeld heeft. Dat het ook vaak over de persoon gaat. Want Andries is sowieso geen vervelende gozer. Helemaal niet. Ook nooit geweest. Ook niet in voorgaande jaren zo geweest. Maar er worden keuzes gemaakt op basis van sportieve gronden. En er komt toch iedere keer Andries, Vries, WK-keeper, alles erop. En dat telt niet meer. Dat is even geleden. Dus als ik het een oproep heb, dan ik zou echt op willen roepen Andries gewoon even rustig gunnen. En te zorgen dat hij zichzelf weer hervindt. En dat ook zijn carrière gewoon wel blijft gaan zoals iedereen voor ogen had. En of dat dan bij Heerenveen is of elders. Ja, dat zal moeten blijken. Maar ik vind dat we Andries wel gewoon de rust moeten gunnen. Ja, ik wil hem graag uitnodigen naar je weekend in de sportcast. Maar toch maar even net van. Ik zou het niet adviseren. Oké. Nee, want Oude Vreed wil ik echt heel graag de keepers interviewen. Ja. En net zozeer Andries Noppert, maar wel Bernd Klaverboer. Maar de club zei echt van, dat doen we even net. Noordin Bakker, die ik net beschreven. Nee, maar dat, kijk, ook daar dus heb ik uiteraard meegekregen. Kijk, Bernd, hij heeft natuurlijk hartstikke goed gedaan. Zeker. En we willen die jongen ook een beetje beschermen. En dat voor de media, en niet alleen de lokale media, maar de media, die denken, dat is mooi, daar willen we op inhaken. Nou, het was nadat dat is goed gedaan. In het interlandweekend daarvoor is bekendgemaakt dat Bernd dus onder de lat zou staan. Toen was even het moment. En wij wilden Bernd ook gewoon de focus geven richting deze wedstrijd. Nou, hij heeft het goed gedaan. Ja, dan komt natuurlijk een verzoek voor Noordin om voor de camera te komen. Ja, dat zal niet zijn om te vragen hoe het thuis gaat. Neem ik aan. Die zei van, hoe is het de vredesnaam mogelijk? Je komt van Almere City, je bent maar dat vinden wij niet. Als we de vraag stelt hoe gaat het thuis, had ik me nog voor kunnen stellen. Die zei van, dat doen we niet met het interview. En nu staat er geen reden van. Maar kijk, wij hebben 3 keepers. En in eerste instantie is de keuze op Andries gevallen. En vervolgens, Noordin is er natuurlijk iets later bijgekomen. Maar dat staat daar verder los van. En omdat dit nu plaatsvond, is gewoon de keuze om meerdere redenen, maar ook daarvoor voor Bernd gekomen. Ja, en als dan Noordin weer gevraagd wordt, dan zal het zeggen, teleurgesteld. Hoe zit het in de communicatie? Hoe zit het daarin? Nou, wij vinden dat ook richting Bernd, vonden wij dat geen goed idee. Omdat de focus gaat dan af van waar het ons om gaat. En dat is in ieder geval een goede eerste keeper, in dit geval Bernd, onder de lat te krijgen. En dan zal er toch een ander verhaal boven water komen. En dan denk ik, wat is dan het nut van het vragen van Noordin? Ik denk dat er nou een emotioneel betoog komt van Rolf de Vries. Oh nee, dat je weer even leunen. Nee. Oké, dus stel dat Noordin komt voor de camera van de grote Arjen de Boer. En Arjen de Boer stelt hem de vraag of Sander de Vries of Rolf de Vries. Nog even tussendoor. Arjen zijn eerste voorkeur wie Bernd. Want positief verhaal. Positief, succesverhaal voor de camera. Alleen maar positieve uitstraling voor de club. Zeker. En de Heerenveen zegt, daar hebben we geen zin in. Maar oké, dan staat hij Noordin Bakker. Ik denk dat het anders verwoord is, maar goed. Zo interpreteer ik het. Ja. En dan zegt Arjen van, je speelt niet, wat vind je ervan? En dan geeft hij antwoord. En dan zeg je, wat vind je ervan de keus? Nou, dan geeft hij antwoord. En dan? Dat maakt net z'n volle uit, bedoelst je? Nou ja, het is professioneel voetbal. Die jongens moeten gewoon altijd voor de camera. Nee, maar wat is er dan erg? Dan zegt Noordin, ik baal. En de eerste gal zegt hij, Robin Veldman is een lul. Dat zul je toch net zo gauw zeggen. Nee, maar dat is het ergste geval voor jullie. Nee, maar dan zeg je eigenlijk, omdat Bernd niet voor de camera komt, ga je iemand anders zoeken. Dat is ons werk. Dat is ons werk. Nee, maar dan ben je toch. Dan had je ook Luc Brouwers kunnen vragen of Ringo Meerveld. Ja, maar wij zoeken constant een balans tussen wie vragen we voor de wedstrijd en wie niet. En je wilt niet altijd dezelfde mensen interviewen. En je zoekt naar een verhaal. En dat verhaal kan zijn over Bernd Klaverboer, dat had ik vorige week gemaakt met jeugdtrainers. En dat kan ook gaan over Noordin Bakker, die waarschijnlijk teleurgesteld is omdat hij van Almere naar Heerenveen is gegaan en dacht dat hij minuten ging maken. Ja. Maar dat is toch ook niet zo erg, denk ik dan? Nee, dat is ook niet erg. Alleen ik heb uitgelegd dat wij Bernd in ieder geval de focus wilden geven. Kijk, het is allemaal nieuw. En volgens mij wordt er niet gezegd dat Bernd nooit voor de camera zal komen of nooit geïnterviewd zal worden. Want dat is een wezenlijk onderdeel.
Alleen wij vonden het op dat moment beter om Bernd gewoon even in de luwte en gewoon zijn aanloop te laten nemen richting Feyenoord. Ja, sterker nog, ik heb Bernd gelijk na oudering van de wedstrijd. Ik heb hem natuurlijk een paar vragen gesteld. Laten we even hier, nou, je verwacht je het net. Bernd Klaverboer. Piekenvel. Ik zeg dat kippenvel, maar... nee, ja, nou, net kippenvel, maar ja, dan best wel even aan het genieten natuurlijk als die tunnel hier me gaat. Ja, ik denk dat het mooiste nog weer dat vanuit de familie en vrienden, gewoon de reacties, daar heb ik echt van genoten. Wat voor reacties heeft al je gekregen? Nou ja, van mijn huid, van vrienden die ik heel erg Heerenveen supporter ben natuurlijk. Wat zijn ze? Nou ja, ze feliciteren me natuurlijk en ja, ze zijn hartstikke blij voor mij. Ja. Nou, toch even eerlijk jongens, het was een prachtig debuut van Bernd Klaverboer. Geweldig interview trouwens. Geweldig interview. Ja. Ferry bedankt dat het mocht. Nee, maar toch een geweldig optreden. Ja, echt respect. Want we hebben het verleden weekend hoe Kuipvrees gewoon de druk. En inderdaad het verhaal met Andries. Dus heel Nederland shirt naar een jonkje uit Kettelijk. Ja. En je dan staat steende houden. Ja, pet hoor. Telegraaf die coach van het jaar zich, of coach van het elftal van de week, sorry. Nou, en vond ik dat hij het formidabel dien had. Sterker nog, Bent in oranje. Ja, Bent in oranje? Ja, doe dat nou niet. Doe dat nou niet. Nee, jongens. Hij geeft ik nog een keer een ketsermaatje de komende week. Dat gebeurt echt, dat jet er echt bij. Dan moet je hem steen letten, je moet hem nooit vertrouwen, Jan. En als hij trok je, zodat hij nou begonnen is, dan... zit er nog heel wat moois aan te komen. Ja, dus net gelijk nou selecteren Ronald Koeman van Oranje. Nee. Dat nog net. Nee. Wedstrijd voor wedstrijd. En de eerste wedstrijd is Heerenveen NEC. En daar hebben we het kaarten voor. Ja. Nou, Geert is er net. Nee, nou dus ja, dan doch ik het maar. Ja. Want ja, we hebben snij natuurlijk de wedstrijd Heerenveen NEC. En dat is een spectaculaire wedstrijd. Heerenveen voetballen het geweldig. Maar had de punten nog net binnenhellen. NEC voetballen het echt geweldig. Full gas voetbal van de trainer. En de trainer is Dick Schreuder. Dat brengt mij bij de vraag. We zien je altijd naar oudspelers Heerenveen en de chinstander. Die binnen bij NEC net. We dachten iets over de carrière van Ferry. Ja, ik heb ik heel kwaad over ze. Excelsior Feyenoord, dat wie het. Dus we dachten gewoon hoe de trainer van NEC. Dat is Dick Schreuder. Maar bij welke Spaanse club, dat is de eerste hint, wie hij hiervoor trainer? Mailen naar sport@omroepfriesland.nl onder vermelding van je adres. Telefoonnummer net, want Arjen bellen kan net. Die weet Ferry wel. Ja, dit is te makkelijk. Dit is te makkelijk. Maar ja, anders reageren ze niet. Moeilijk. Nee, ja. Anders reageren ze niet en dan krijg je het stadion weer niet vol. Maar goed, ik weet het goed maken. Van Admeesken ik nog op diezelfde mail weten van spelers die bij Excelsior voetballen hebben. En bij Ferry. En bij bij Ferry en bij Heerenveen. Dan krijgen ze pluspunten, dan maakt ze meer kans. Dat ze die naam erbij zetten. Oké, Henrico Drost. Mark Niegaard, Prins Polly, Michel Breuer, Santi Kolk. Nee, het is een spelletje. Ik ga op vakantie mee, hè? Dit een beetje. Ja. Posities. Er is eentje die is een spits. En eentje die was voornamelijk linksback. Laat ik even op die linksback focussen. Heeft het verleden ook bij Volendam. Oh, Gerry Koning. Juist. Gerry Koning. Ja, Gerry Koning. Hij is gespeeld met Heerenveen, Gerry Koning. Ja, die spits. We zullen het nooit vergeten. John Daal Thomasson? Nee. Hij is trainer geweest bij Excelsior. Goed zo. Slecht. Ferry, daar is hij wel eens zitten in dezezelfde studio. En toen stond hier op tafel al je dossiers. Kun je dat nog herinneren? Ja, zeker. Waar zijn ze nu? Ja. Het operationele tekort. De wie geen haatjeugdopleiding. De wie net een technisch manager. Sportpark SKW. De hier van het stadion. De peteren bij Sportstad. Hoeveel van die dossiers ben je nou al van tafel? De hoofdjeugdopleidingen en de technisch manager die zijn van tafel. Ja. Het operationeel resultaat, daar zijn we goed op weg. Maar zeker nog niet waar we naartoe willen. Het operationeel tekort, dat is steeds maar het tekort zonder de opbrengst van transfers. Zonder opbrengsten transfers. Nou, daar zullen we het afgelopen boekjaar ongeveer iets meer dan 2,5 miljoen, 2,7 miljoen. Nou, dat is conform beleidsplan. En we willen naar min 1,5 toe, conform beleidsplan. Nou, dat gaan we in stappen doen. Omdat we ook willen blijven investeren in het voetbal in totaliteit. En dat hebben we ook afgelopen jaar gedaan. Dus we hebben niet iedere euro direct in het tekort gestopt. Dus dat gaat wel de goede kant op. Alleen ja, de laatste stappen die zullen uiteraard het zwaarste zijn. Maar daar zijn we zeker niet ontevreden over. Nog even hoe dat yield, hè? Want wij hier sterk het idee van ze gaan richting het einde van die transferperiode nog één klappertje dwand. Er zullen nog ongeveer iets tussen de euro miljoen en 2,5 miljoen ongeveer roerwijzen wie u dachten. Maar die werd maar net geïnvesteerd. Klopt dat een beetje? Is er nog een potje? Nee, maar dat heb ik ook gelezen. En het bedrag werd steeds hoger. En dat was altijd prachtig om te lezen. En was het ook waar? Nee.
Wij vinden onszelf een onderneming en we investeren. En het is nog steeds zo, als de transfers gedaan worden, kunnen we niet alles 1 op 1 aanwenden. Maar het moet wel de speler zijn waar wij alle overtuigd zijn dat dat een meerwaarde is. En waar in ieder geval potentiële opbrengst tegenover staat. Dus we zullen ook moeten verkopen of we moeten meer opbrengsten gaan genereren. Dat is nog steeds zo. Maar het is niet zo dat het zo ernstig was als misschien een aantal jaren geleden. Daarbij. Dus ja, is er een potje? Nee. Kunnen we wat creëren? Dat zou je zeggen, ja, wat is het verschil? Dat wel. Maar het is niet zo dat er iets op de plank ligt dat we het aan kunnen wenden. Maar dan hebben we een aantal ton. Ja. 4 ton, ja, max. nou ja, maar goed. Het succes vanuit het verleden, in ieder geval vanuit mijn periode, zijn de grotere transfers geweest. En buiten de reeds besproken Karelsbak heeft dat wel geloond allemaal. Maar daar zijn we nu helaas nog even niet. Maar wij denken wel dat we daar op korte... Toch schetst het mijn verbazing. Want Levi naartoe Smans kunnen groeien. Ja, want Levi Smans. De wie sprake van, de wie interesse van, wat wie het? Oxford United. Ja, Oxford City. Oh, nou, Oxford United is. Oxford United. Ja. En de circulerende bedragen van rond de 2 miljoen euro. Zelfs. Voor Levi Smans. Nou, er werden hogere gecirculeerd. Het was op een gegeven moment 3,5 miljoen. Nou, dat is niet zo. De bedragen waren lager. Alleen... Qua een heel. Ja, en dan nog een beetje bonussen. Ja, dat is hetzelfde als ik morgen roep dat wij de Champions League winnen. Dan kan ik ook een bonus opzetten. altijd dienen van een jongen die op de bank zit. Maar dat zat hij niet. Nee, oké, maar je hebt genoeg goede voetballers. Ja, maar kijk, wij hebben ook absoluut, en dat klinkt nu een beetje raar als je 17e in de Eredivisie staat, maar wij hebben wel een sportieve ambitie. En die willen we gewoon nastreven. En daar hebben we wel een selectie voor nodig. En niet 11 spelers. En wij vinden nog steeds dat, en helaas is hij er nu niet bij, dat Levi er daar één van was. En voor die bedragen... zijn wij ervan overtuigd dat dat een jaar later minstens nog steeds op tafel gelegd wordt. Binnen een jaar is hij, want je hebt hem ophellen voor een peer top bij VVV Venlo. Binnen een jaar is dat vertienvoudigen. Ja, nee, maar dat klopt. Maar dan ga je wel afbreuk doen. Want als Levi vertrekt, dan moet je wel een ander halen. En nu moest je dat noodgedwongen doen. Dat is even een ander verhaal. Maar het is wel lastig om iedere keer dezelfde kwaliteit voor minder geld op te halen. Dus wij hebben absoluut een sportieve keuze hierin gemaakt. Omdat voor die bedragen, kijk, had er morgen iemand 5 miljoen netto voor Levi Smans betaald. Nou, dan hadden we waarschijnlijk zelf... Spartak Moskou of zo. Nou, dat is een ander verhaal. Maar dan hadden we misschien een ander verhaal gehad. Maar wij hebben echt voor de sportieve ambitie gekozen. Omdat voor deze bedragen zijn wij zo eigenwijs om te denken dat die een jaar later nog steeds op tafel liggen. Het was een heel vitamin. Ik snap dat ik wel. Want je Levi Smans hier voor hier natuurlijk in manco. En dat was je rendement. Daar voel nog heel veel winst te behalen. Ja. En als hij inderdaad meer doelpunten, meer assists had, wordt er meer wurg. Kun je dus volle meer vangen als de twaan heel. Ik vind dat je altijd nog een operationeel tekort hebben van een per miljoen. En je kan in één het verzienvorige krijgen voor een middenvelder. Ik vind dat je dat altijd wel moet heel dol, omdat je weet wat er nog op de bank zit en wat voor middenvelders je nog altijd hebben. Maar je hier Meerveld dus nog net. Dus wat zie je er dan op de bank? Nou ja, je hebt dezelfde jongens van Overheem, Brouwers, Lindé en Smans. En je genomen, Brouwers is geregeld te scorst. Misschien is Van Overheem Aastens een keer scorst, blesseerd. En dan heet er minimaal fjouwer. Nou, die heet dan toch? Maar Smans hier dan. Precies, dus zie je die net verkeerd. Nee, ook niet te vergelijken met elkaar qua types, qua types. Dus kijk, Levi is een echte 10, een loper. Waarin wij de verwachtingen hadden, en dat heb ik ook, maar dat mag je niet vergelijken, maar een Sam Stein type. En daar is hij nog lang niet. Maar als hij ook nog zijn goals ging maken, dan hadden we allemaal hard gelachen. En dan had iedereen gezegd, hoe had je hem nou voor een prikje kunnen laten gaan? Ja, maar goed, de lach is wel waarom, Ferry, bij Heerenveen. Want 2 dossiers binnen dus van tafel. Het operationele tekort wordt naar onder een helle. Er is eigenlijk in 2 jaar meer bereikt dan die voorganger in Fjouwer hier. Dus, toen was het ook al in gang gezet, hoor. Toen was het al in gang gezet, onder Kees Rosemond. Kees, bedankt. Ja, maar maar dat gaat eigenlijk hartstikke goed. Nee, Crescendo. Ja, alleen de andere dossiers, dus het sportstad, daar zijn we nog steeds over in gesprek. En dat gaat meer dan prima, waarin er echt wel gezocht wordt naar een structurele oplossing. Hè. Er zijn wat kleine oplossingen of tussenoplossingen waar we met elkaar mee bezig zijn. Maar ook de huur van het stadion gaat het nu om. De huur van het stadion, waarvan wij nog steeds vinden dat die niet past bij het gebruik daarvan. Ja, maar je betaalt nou 1,1? 1,1? Nee, waar moet ik tekenen? Ja. Maar hoeveel nee, maar goed, dat vind ik niet zo. Wij betalen ongeveer 20%. Nou, het is omdat de opbrengsten toenemen. Het is ongeveer een procentje of 17, 18 van onze totale omzet. En dat was natuurlijk, toen de opbrengst nog lager was het bijna 20, 25%. Dat vinden wij gewoon te veel.
Inclusief onderhoud was het op een gegeven moment 4,5 miljoen of zo. Ja, En, 4,7 is totale post huisvestingslasten. Daar zit dus heel veel in. Nou, daar zijn wij van overtuigd dat dat lager kan in ieder geval. Dus daar wordt goed over gesproken, maar daar is zeker geen structurele oplossing. En SKW hebben we eind september weer een vervolggesprek staan. Ja, oké, want daar ben ik een paar joggersvragen hoe binnenkwam. Best wel een soort joggersvragen. Eerst eventjes van hoe zocht er ons in de situatie Marcus Lindé? Want het is in de eigen van deze jogger je beste speler. Ja. Vertjen Wurgert misschien wel de meeste transferweerde, maar hij zit nu op de bank. Ja, nou dat is precies wat Andor net zegt. Je zoekt naar een selectie. En de staf die gaat zijn ideale 11 samenstellen. En we hebben natuurlijk ook een middenveld gehad met Joris, met Luc en met Marcus. En dat zijn goede voetballers. Maar als het complementair is aan elkaar, ja, dat kan je jezelf ook afvragen. Nou is Ringo gekomen door helaas de blessure van Levi. Ja, en dan ga je wel even kijken wat past nu het beste bij elkaar. Nou ja, en op dit moment is even Marcus de pineut. Maar een hele goede speler gaat zichzelf uiteindelijk altijd weer in de basis spelen. Ja, maar het feit dat hij zo volle transfergeld voor Tjin Wurgert, hestoot ter ek oer maar Robin Veldman of maar de trainer nee, ik vind dat wel. Tuurlijk hebben we het daarover en dat weet iedereen. Maar wij gaan sowieso niet, en dat doe ik niet en dat doet Johan ook zeker niet, zeggen van je moet die opstellen vanwege financiële reden. Het gaat om, zeker op dit moment, om sportief belang, dus winnen. En daar moet de beste 11 bij gezocht worden. En ja, ook dat hoort bij de ambitie die we hebben. Een goede selectie zorgt ook voor concurrentie en zorgt dus ook voor teleurstellingen. En die kan je op verschillende manieren gaan uiten, je teleurstelling. En ik hoop dat Marcus het op de juiste manier laat zien, maar dat karakter heeft hij sowieso. Oké, dan nog een vraag. Wat is de status van je haatscout Kenneth Zandvliet? En subvraag, waarom ben je hem zo tevreden door hem? De status is dat we Kenneth 1 jaar verlengd hebben. En dat hebben we in overleg gedaan. Ook omdat Johan natuurlijk in maart begonnen is. En Johan was zeker op de hoogte van de gang van zaken. En aangegeven dat we met iedereen gewoon gingen verlengen. Dus dat is in tegenstelling tot wat je wel eens leest. Is dat wel degelijk besproken met elkaar. Maar ook een jaar om ook Johan de kans te geven om daar zijn eigen mening over te gaan vormen. Dus dat is in alle openheid besproken met elkaar. En dus zal daar dit seizoen wederom met elkaar over gesproken worden. Hoe gaan we de toekomst inrichten? Hoe gaan we sowieso het hele scoutingsapparaat verder vormgeven met elkaar? Dus, en waarom we tevreden over zijn. Kijk, ik kan oordelen, natuurlijk kan ik het nu ook, maar dat ik als technisch manager functioneerde. Niet iedere speler die wij willen hebben, die komt naar Heerenveen. En als bijvoorbeeld speler A niet kwam, dan kwam in ieder geval heel snel speler B weer aan boord. En Kenneth zit wel overal bij met zijn grote neus, als ik het zo even oneerbiedig mag zeggen. En dat er pluspunten, minpunten zullen zijn, dat zal ongetwijfeld, maar dat geldt voor iedereen. Alleen, ik begrijp niet zo goed waar deze hele onvrede over Kenneth vandaan komt. Nee, nou ja, goed, dat weer een... Weet je toch wel? Nee. Nou, dat komt van Inten. Ja. Je weet toch ook wel datgene wat er in de media is gekomen, dat het vanuit jullie Inten komt. Ik bedoel, wij kunnen onze bron niet noemen. Maar de vraag is, nou ja, die kunnen we allemaal wel misschien een klein beetje raden. Alleen, het gaat erom... Had je ze er wel uitgegooid? Nou ja, dan denk ik dat we wat meer moeten hebben. Maar waar het om gaat is dat je volgens mij, als er onvrede is, waar komt die onvrede vandaan? Is dat over het niet functioneren? Of is dat misschien omdat iemand anders wat anders wil? Kijk, nee, als je iemand zijn zin niet geeft, betekent niet dat degene die keuze maakt, dat die niet functioneert. En dat gebeurt natuurlijk wel heel vaak. En dan kan de link met de media gelegd worden. En dat is in mijn beleving voornamelijk. Dus ze zullen zeker dingen voor verbetering vatbaar zijn. Daar werken we ook met z'n allen keihard aan. Maar volgens mij, de ranglijst laat anders zien. Ik weet het, ik haal het nog maar eens. Maar hebben wij best een selectie waar we mee vooruit kunnen. Goed zo. Cambuur, die had ik wel eens wat met bussen. Heb ik al eens een keer een spielersbus horen. Die voor hier een grutte ellende. Nou precies, maar nou hier de supportersbus, hier pech. Is dat mooi gekregen? Nou, ik dat van de morgen toevallig. Ja? Maar, ik heb het vrede net mij gekregen. Ze kregen een autopech bij Boksmeer, midden op een sneldiek. Ja, daar sta je dan. Het werkt naar de Vromreis, toch? Dus dan ja, ben je al 3 uur thuis of zo. Nee, 4 uur nachts winnen ze thuis, de supporters. Nou ja. Ik had het vroeger ik wel even skofke die net. Je heeft Santje nou met die supportersbussen mee. Ik weet nog een keer trommel mee. Trommeltje mee, meegefoon. Oh nee, wat? Jouw favoriet?
Tiki Tamba. Tiki Tamba. Ja, dat is is mijn favoriet hoor. Massa. Maar dan in die busreis weer terug. En dan had je op een heenreis natuurlijk mooi papiertjes gedaan. En dan moet je uit Kerkrade vandaan weer terug. Wat een ellende. En je wordt ook als vee behandeld. Hè. Dat is ook echt zo treurig. Oké. Doe ik nooit meer. Maar hij ik een favoriet noemen wat het publiek dan zongt bij Nieuw-Noord? Voor mij is het dus Tiki Tamba. Maar daar is het meer... Ja, daar kan ik wel mee. Nee, dat hoeft sowieso niet. Nee, daar kan ik in meegaan. Ja, jouw favoriet, daar kan ik in meegaan. Tiki Tamba. Ja. Henk weer trouwens ook let dus. En die moest er heel petit weer af. Ja, zeker. Want die is just de morgen, snijdt de morgen met zijn broer, maar René naar Spanje hier. Oude mannenverlof. Ja, zo neemde die dat zelf. De directie van Cambuur die had het min of meer Tjin Henk de Jong zijn van geen even een paar dagen voort, want door hast in de hele simmer trofwerken. Als de spelers vrij wierden op een snijn, dan ziet hij met Lamboy Manij spelers te praten. En Cambuur speelt pas na week een manje, Tjin Jong FC Utrecht. Dus de spelers hebben een aantal dagen vrij. Lastige wedstrijd trouwens, Jong FC Utrecht. Mark my words. Ja. Daarom hebben ze zei van Henk de Jong krijgt nog 2 dagen extra vrij. Dus hij koert er even tussenuit. Dus hij zit even in de Spaanse zinnen om een cerveza, denk ik. Lekker man. Hoe dat we er toch welzijn van de trainer rekening mee houden. Zeker. Keurig. Ja, eens. Oké, dat best ben je eens? Ja, zeker weten. Dus Robert Veldman, die kijkt aansnek een keer oude mannen verlof. Die heeft nog niet die leeftijd bereikt. Dohes krijgt je West, maar Dohes, ik wil net zeggen dat zo die leeftijd al bereikt heeft. Maar van Dohes wel niet krijgt die contract verlengd. Und 2028. Ja. Ja, hoe lang bleef je eigenlijk bij Heerenveen? Ik denk dat 2028. Ja, en dan, dan zien we daarna weer verder. Ja. Ja? Ja. Maar dat is het goed naar het zin. Ja, absoluut. Maar je hebt wel, had wel de ambities toch om de nieuwe riemen van de velden te winnen? Nee, die ambitie heb ik niet. Nee. Ferry de Haan-tribune. Ja, dat is zo mooi. Ja, is een paar letters vervangen. Dus ja, dat is, zo moeilijk is het niet. Ferry, tiki, dan bij Haan-tribune. Ja, zo is het. Nou, we moeten nog één ding van, jongens. We moeten die laatste spelers nog even hebben. Dat is we moeten nog één ding. Ja, en de overdenkingen. Nee, nog iets. Oh, nog iets? We hebben het 10 minuten nog over een transfer die het net ook hier. Maar iets fundamenteels voor de toekomst van Heerenveen. Zoals het trainingscomplex, denk je we net even verder op. Ja, ze krijgen het wel wat loslid door het SKW. Ja, zeker. Eind september hebben we weer overleg. Hoe zit het ervoor, Ferry? Nee, het bekend was dat de locatie die aangewezen was, die was vergeven uiteindelijk. En daar heeft genoeg over in de media gestaan voor kleinschalige asielopvang. Dat is niet doorgegaan. En de bestemming was sowieso al een stuk wonen. In ieder geval, dus niet alles. Dus dat betekende dat die grond niet meer beschikbaar was. En ook de omvang van die grond was uiteindelijk niet afdoende voor onze eigen ambities. Want dan ga je iets realiseren waarin je je gelijk weer vastzet voor de komende jaren. En we moeten kijken of we wel keuzes kunnen maken die voor 20, 30 jaar gelden. Dat is denk ik wat we moeten zijn. Dus er wordt nu gekeken naar alternatieve locatie. En daar gaan we eind september weer verder over praten. Is er al een locatie dat die een vakker had? Nee, het liefst zo dicht mogelijk en ook met zicht op stadion. Maar dat zal heel lastig zijn uiteraard. Maar dat is maar wel in de gemeente willen we graag blijven. Als dat maar dat je nog minimaal 4 wie ervoor in. Ja, als ik dan bekijk, het programma van eisen, dat hebben we helemaal klaar liggen. En dan gaat het over het optuigen van de financiering. Dat is ook niet zo gebeurd en een vergunningentraject. Maar het belangrijkste is wel het aanwijzen van een stuk grond. Dat is het allerbelangrijkste. Want als zodra het gerealiseerd is, dan ben je al wel fort. Dat denk ik wel, ja. Ja, want het contract, dat reed rond 2028. Ja, maar kan heel snel bouwen, hè? Oh, ja. Of stiekem bijtekenen, dat ken ik nog. Jongens, nog orenvragen, Andor? Ik geloof dat zo toch was dat we onder die het zitten. Dus, we zitten er haast onder. Nog even waarom komen. Want we zitten nog altijd maar die quizvraag. Prins Polly, Michel Breuer, Henrico Drost. Mark Niegaard. Gerry Konings. Ik neem nog even in, maar ik show hier op Transfermarkt als er net maar Sebastian Steur, hast du maar hem spelen? Nee. Dat telt die niet mee, dat had ik ook niet. En dan Kaapverdisch International. Kaapverdisch International. Ja, ik zat daar aan te denken, maar dan bedoel jij Charlie Jones? Nee. Goh, dan moet ik ook weghelpen. Een Kaapverdisch International bij SC Heerenveen. Ja, had ik nog net zijn spelerspaspoort. Heeft hij hier gezeten? Nee, de spits, dat is een spits. Ja. Cecilio Lopez. Juist, ja. Cecilio Lopez. Ja, zeker. Ja, die kreeg altijd extra spitsentraining bij Heerenveen, want die had eigenlijk amper een deuk in een pakje boter. Niet zo succesvol. Nee, niet zo succesvol. Jongens. Dat is al dus dat is mooi. Nou, ik ben er best wel een soort. In een uurtje. Dat in een uurtje. Nou, Ferry, dan is nou lekker. Hij heeft heel veel tips nodig, vind je ook niet? Ja, oké. Maar goed, dan ben we nou haast... Ja, we zijn direct doorheen. Alleen nog de overdenkingen nog, jongens. En dat betekent, Ferry, je moet kiezen en we komen er net op waarom. Maar de eerste, die is van Andor. Andor, daar komt hij. Een overdenking. Thijs Jansen of Bernd Klaverboer?
Ja, daar is hij. Ja, dan ging ik voor Frieske trots. Bernd Klaverboer. Bernd Klaverboer. Ja, tuurlijk. Zo, dat is verrassend. Ja, is toch mooi? Ja, wel mooi. Ja, Meer potentie. Meer potentie? Oranje. Oké, ja, oranje. Koeman kan bellen. Roelof, Ja. mooie keuze. Eerst even nooit denken of liever een week later rectificeren. Zit jij nou te lachen? Nee, ik vind het een spanning. Ik vind het ook helemaal niet leuk. Dat is een gespannen lach. Ja. De kist toch vernemen dat die quiz, die is bekend. Die druk is al. Ik ben los. Nee, let ik wel even rectificeren. Rectificeren, ja, oké. Onderbuik is belangrijk. Goed zo. En de laatste is dan voor Ferry. Nou, dan komt die Ferry. Wat kan Robin Henschens beter broeken? Een bril of een riem? Ja. We zijn nog in afwachting, dus laten we het maar bij riem houden. Een riem. Goed zo, ik noteer hem. Dankjewel, Ferry. Ik vond het hartstikke leuk, beste virus. Ja, Ik zou zeggen, graag ons na je weekend. Dag.